En over 5 jaar hebben wij tegen elkaar gezegd, dan willen we wel een Ferrari hebben. Hè? Ja, dat is wel de doelstelling. Het is nu nog een schaalmodel. Maar... Ja. Hallo en welkom bij Hotech. Vandaag zitten we even in de lounge met winstgevers. Zij hebben de webshop en website van Hotech gemaakt en vandaag spreken we hun over hun bedrijf en over het werken voor Hotech. Gaan jullie mee naar de lounge? Om te beginnen, zouden jullie zelf eens voor kunnen stellen? Ja, ik ben Davy van Winstgevers. En ik ben Ricardo van Winstgevers. Leuk. En Winstgevers, dat is een bedrijf dat jullie samen hebben. Ja. En wat doen jullie bij Winstgevers? Bij Winstgevers maken we in de basis websites, webshops en webapplicaties. En wij zorgen daarvoor dat ze onderscheidend zijn ten opzichte van de concurrentie. Dus we maken niet zomaar een website, maar gewoon echt vette shit. Ja, daarnaast zorgen we ook dat ze goed gevonden worden, dus op een organische manier via SEO, op een betaalde manier via AdWords, dat is dan de Google manier. En om dat nog verder uit te breiden zijn we ook actief op social media, dus ook voor onze vrienden. Wij hebben geen klanten, maar we hebben vrienden. Ja, ook daar breiden we zeg maar de vindbaarheid uit en dat refereren we allemaal terug naar de website, zodat daar klanditie uitkomt. Dat is het doel van de site, dat onze vrienden klanten kunnen vinden via de site. Ja, of werknemers. Of werknemers. Dat zie je nou ook veel, hè? Andersom inderdaad. Ja. In ieder geval dat ze iets aan hun site hebben. Dus niet een uithangbord aan de polder, maar een uithangbord aan de snelweg. Ja. Dus dat je gezien wordt. Ja, dat je opvalt. Ja. Hoe vinden jullie het werken voor Hotech, zeg maar? En hoe vinden jullie dat als opdrachtgever? Ja, ik denk een goede dynamiek, hè. Ja. Dus, we houden elkaar goed scherp. Nou, de Hotech is een hele fijne partij om mee samen te werken, omdat je ook je eigen inbreng, dat wordt gewaardeerd, zeg maar. Hè? Dus als wij met ideeën komen voor verbeteringen aan de webshop, we hebben namelijk de webshop gemaakt. Ze hadden al een webshop, alleen ja, die lag helemaal stil. En er zaten ook best wel wat fouten in. We hebben daar gewoon op eigen initiatief hebben we daar ook heel veel verbeteringen aan toe kunnen voegen. En dat wordt ook gewoon wel gewaardeerd. En dat wordt gezien en dat wordt ook uitgesproken. En zo ook voor de website zelf. We hebben Hotech.nl was eerst een op zichzelf staande website. Die hebben we nu van Hotech, die hebben we nu samengevoegd. Dus Hotech, B-Dutch en Guestkey is nu allemaal te vinden op één website. Ook dat is echt gewoon een super vette site geworden. En dat wordt ook uitgesproken. Je wordt ook gezien dat daar veel contactformulieren, offerteformulieren worden ingevuld, aanvragen voor nieuwe sloten. Dat zien wij en dat zien wij ook in onze eigen mail voorbij komen. Hè? Er zijn eigenlijk maar weinig bedrijven die zo'n flitsende site hebben, zeg maar. En wat zo'n modern bedrijf is. En dan ook nog eens in de branche waar je in zit. Eigenlijk is best, tenminste zover ik het mee heb gekregen, is het een redelijk stoffige branche. Nou, daar springt Hotech er nu al uit, zeg maar. Ja. Dus kort antwoord, Hotech is heel fijn om mee samen te werken. Gewoon heel informeel ook. Gaaf bedrijf, leuke mensen. En de eigenaar, daar halen wij ook gewoon veel inspiratie vandaan. Eigenlijk een beetje om weer juist uit te zoomen vanaf Hotech, maar meer gewoon op jullie in te zoomen. Jullie zijn natuurlijk met z'n tweeën. Jullie maken websites, webshop, webapplicaties, heel breed. Hoe hebben jullie eigenlijk samen de rolverdeling gemaakt in jullie bedrijf? Ja, dat is wel grappig, want in het begin zijn we gewoon begonnen. En toen was er eigenlijk helemaal nog niet echt een rolverdeling. En dat is hoe langer dat we samen zijn gaan werken, hoe duidelijker dat is geworden. Davy die spitst zich nu echt op het technische gedeelte. Hè? Ja, ik maak eigenlijk de site. Ja. En als er dan de versie 1 zeg maar gemaakt is, dan neemt Ricardo het over. Die gaat dan de teksten vullen, de afbeeldingen toevoegen, zorgen dat het voor SEO heel het verhaal klopt, zeg maar. Die dient het dan ook vervolgens in bij Google, zodat Google het verder op kan pakken. Dan kijk ik het vervolgens nog een keer na, want als je dan teksten toevoegt, dan wil er wel eens ergens wat verspringen. Een afbeelding is misschien niet juist het formaat zoals volgens het design. Nou, dan pak ik het dus terug op.
kijken we nog een keer na en vervolgens gaat het weer naar Ricardo. En dan inmiddels heeft Google alles geïndexeerd en gedaan. Nou, en dan is het op de knop rammelen en dan is hij live. En dan kan hij in de terugverdienmodus. Ja, inderdaad. Stel je hebt een, noem maar Zijstraat, hè? Je hebt een schildersbedrijf. Waar wil de schilder op gevonden worden? Nou, die wil bijvoorbeeld in de regio tussen Breda en Bergen op Zoom werken. Nou, hij doet schilderen, behangen, noem eens iets, sauzen. Hè? Dus, en dan ga je daar tekst op schrijven. Nou, inderdaad met die vragen erbij. Ja. Nou, dan kom je op een goed stuk tekst, wat zowel voor bezoeker als voor Google interessant is om te laten scoren. Ja. Nou, dan is het cirkeltje rond. Klinkt als een goed geoliede machine bij winstgevers. Ja, ondertussen wel, ja. Mooi om te horen. Ja. Over bijvoorbeeld de visie van jullie als winstgevers. Hoe zien jullie die over 5 of 10 jaar? Zijn jullie dan nog steeds bezig met de websites op deze manier? Of willen jullie daarin groeien, met mensen aannemen? Hoe zien jullie dat nu? Je had ook niet verwacht dat het nou zo snel zou gaan. Nee, het is eigenlijk al sneller gegaan dan we in eerste instantie dachten. En voornamelijk ik had in het begin van, we moeten gaan en dit en dat. En toen kwam het allemaal niet zo snel als dat we wilden, zeg maar. En op een gegeven moment dan kom je in een soort stroomversnelling. Dan vallen er een paar dingen op de juiste plaats. Net als je krijgt wat meer klanten en je komt in een ander soort netwerk. En daar zijn ook weer mensen die dingen nodig hebben. En ineens dan schiet het als een raket de lucht in. Ja, als je nou kijkt van over 5 jaar, wie weet over 5 jaar. Als je ziet al wat nou over een jaar gebeurd is, zeg maar. Toen we net begonnen ging het niet snel genoeg. Het ging niet snel genoeg voor je gevoel. Nee. Als we nou terug gaan kijken, dan denk je, wat is dit snel gegaan? Ja. Want we hebben nu eigenlijk al extra handjes binnen het bedrijf, dus dat is leuk. Ja. Leuk om te zien dat het nu al groter wordt dan onszelf. En dat was ook eigenlijk de bedoeling. Dus als je vraagt wat is de ambitie om winstgevers groter te laten zijn dan onszelf. En dat doe je door meer mensen aan te trekken. Ja. En wel ook echt de juiste mensen. Dus met dezelfde DNA. Zeg maar, hè? Ondernemersgeest, Ja, zeg maar. juist, Ja. ja. Hey, mensen die willen gaan, maar daarom laten we ze ook heel vrij. Hè? Ja. We hebben nou dan 2 collega's, zeg maar. En we hebben gezegd van je moet gewoon, dat zeggen wij tegen iedereen, je moet doen wat je leuk vindt. Want dat is eigenlijk ook de reden dat we voor onszelf zijn gaan werken. Nou, en daar hebben we dus tegen onze collega's ook gezegd van, doe wat je leuk vindt. Ja. Kijk, en het is mooi hè, om een ambitie te hebben. En dan ook met wat meer mensen, maar je moet je ook liggen, zeg maar. Hè? Dus in die fase zijn we nu op dit moment. Dat we bekijken hoe is de dynamiek binnen het bedrijf. Als er ook andere mensen erbij zijn, zeg maar. Hè? Die sfeer, die verandert. En staat dat ons aan? Vinden wij dat leuk? Dus in die fase zijn we nou. Als ik voor mezelf spreek, ik vind het hartstikke leuk dat we extra mensen hebben. Ik weet niet of dat bij jou is. Ja, dat vind ik ook. Nou, ik denk dat dat wel, dat is positief. Ja. Want als je ziet hoe snel ze het oppakken en zo. Juist. Dat scheelt zoveel tijd. Als we maar kunnen doen wat we leuk vinden. Hè? Als het zo blijft, maar ook al zijn we groter, dan dikke prima. Maar ook met de juiste mensen. Dat is het vooral, denk ik. Ja. Als je nou kijkt, je kunt gewoon zeggen, Dolf is een vriend van de show geworden, zeg maar. Zo moet je het eigenlijk gewoon zien. En eigenlijk iedereen waar we nu mee werken, dat zijn onze vrienden. Dat is waarom dat we er ook zo op hameren. Elke keer als wij met iemand aan tafel zitten, dan vragen we onszelf af van nou, zou dit iemand kunnen zijn waar wij vrienden mee zouden kunnen worden? En als het antwoord ja is, dan nemen we die aan, als het ware. En dan gaan we die band opbouwen. En ik denk dat een doelstelling moet zijn dat we alleen maar met vrienden werken. En over 5 jaar hebben wij tegen elkaar gezegd, dan willen we wel een Ferrari hebben. Hè? Ja, dat is wel de doelstelling. Het is nu nog een schaalmodel. Ja. Maar Ja, dank jullie wel voor jullie verhaal en voor jullie tijd natuurlijk. Dit was in ieder geval het einde van deze In de Lounge met winstgevers. Dus ik wil jullie bedanken en we drinken nog een biertje. ja, Kijk, lekker. jullie ook bedankt.